zal dan nog binnenkomen. Ja, als jullie hier zijn, dan wil dat zeggen dat jullie hebben gesolliciteerd voor de vacature Social Influencer van Design Essentials Suriname. En deze sessie is om jullie wat uit te geven over wat het werk allemaal inhoudt. Even kijken. Ja. We gaan het vandaag hebben over, we gaan eerst beginnen met een beetje uitleg over wie we zijn, wat we doen. Daarna gaan we uitleg geven over Ik Doe Des, wat dat allemaal inhoudt. Ik ga jullie vertellen wat het werk inhoudt, welke hulpmiddelen jullie krijgen om het werk uit te voeren. We beginnen met wat informatie over de Design Essentials producten. Daarna gaan we de vergoeding bespreken. Er is daarna een vragenronde en dan vertel ik jullie hoe jullie verder gaan met de sollicitatieprocedure. Okay. Ik zal mezelf even voorstellen. Ik ben Rugama Goede Sylvester. Ik ben de coördinator van de Social Influencers. Design Essentials Suriname is een distributeur van Design Essentials Amerika. Onze KKF-naam is Burials Trading NV. De oprichter van Design Essentials Suriname is Beryl Brug. Beryl Brug, wil je even groeten? Ja, hi iedereen. Ik weet niet of ik al in beeld ben. Yes, je bent in beeld. Of jullie me zien en horen. Ja. Ja, kunnen jullie me zien en horen? Beryl Brug hier zo. Ja, we horen je. Maar we geven vandaag de floor aan Rugama. In een andere sessie maak ik nader kennis met jullie. Maar in ieder geval van harte welkom en een fijne aandacht. Oké, dankjewel Beryl. Dan gaan we even verder. Ja, we zijn dus officieel erkende distributeur van Design Essentials in Suriname. De ontwikkelaar van Design Essentials is McBride Research Laboratories in de US. Ze zijn al langer dan 30 jaar bezig met het maken van gezonde oplossingen voor multicultureel haar. Dus voor alle haartypen hebben ze een oplossing. De distributie is ondertussen al wereldwijd. Je hebt dan in de US, in het Caribisch gebied, in Europa en zelfs in Afrika. Ik zal dan even vertellen wat Ik Doe Des is. Behalve dat we producten verkopen, hebben we dan ook een Ik Doe Des, of heeft Beryl dan de Ik Doe Des groep opgezet. Dat is dus een groep van professionele stylists, kappers, kapsters, barbers, etc. Mensen die een salon hebben. En dan nu hebben we dan ook de social influencers, dat zijn jullie. Als je lid bent van de Ik Doe Des groep, krijg je dan toegang tot specifieke trainingen. Het is een groep waarin we elkaar motiveren, waarin we nieuws delen. Dus er zijn best wel voordelen om lid te zijn van de Ik Doe Des groep. Maar de social influencers, dus de Ik Doe Des leden, dat echt de specialisten op het gebied van haar. Zij werken in hun salon dus met de producten en verkopen die op hun klanten. Maar wat jullie gaan doen, is meer gewoon verkoop binnen jullie netwerk. Dus bij familie en vrienden gaan jullie dus reclame maken voor de Design Essentials producten en het dan verkopen. En daarnaast kunnen jullie ook via social media de marketing doen. Ja, we gaan nog hierop in, wat later in de sessie. Jullie krijgen enkele hulpmiddelen van ons. Als je hebt geregistreerd via de website, dan krijg je van ons een gepersonaliseerde link. Dus een link met jouw naam, waar jouw klanten dus de producten van Design Essentials kunnen bestellen. Zodra iemand bestelt via jouw link, krijg je dan commissie. Daarnaast is er de Design Essentials Amerika website en de Design Essentials Suriname website.
waar je ook bijvoorbeeld informatie kan halen, content kan nemen. Daarnaast heeft Design Essentials Amerika ook een Facebook page en een Instagram, waar er heel wat foto's zijn, heel wat content die je ook gewoon zou kunnen nemen en posten op jouw Facebook account. Design Essentials Suriname heeft ook een Facebook page en Instagram. Daar zijn de dingen natuurlijk in het Nederlands, dus lekker handig, omdat je met het Surinaams volk bezig bent. Jullie krijgen sowieso ook nog een producttraining, waarbij we gaan uitleggen van waarvoor de producten zijn, welk product voor welke haartype goed is, ja, en welke problemen ze oplossen, als het ware. En daarnaast krijgen jullie een brochure van ons met de producten die jullie dan kunnen verder verkopen. Zo ziet de brochure eruit. Ik ga dan even uitleggen wat er allemaal op de brochure staat. Sowieso is hierop staan de producten die jullie mogen verkopen. Even kijken hoor. Als jullie de producten willen zien hoe ze eruit zien, dus de verpakking en zo willen zien, zouden jullie dan gewoon op de site van Design Essentials kunnen kijken, www.designessentials.nl. Als een klant een product via jouw link bestelt, dan wordt het product aan huis geleverd voor de klant met onze vertrouwde courierdienst Surpost. En daarna zou de klant dan de betaling kunnen doen via RXP, de RXP-app. Ze zouden ook de betaling contant kunnen voldoen bij de courier. Binnenkort gaan we het ook mogelijk maken dat ze kunnen passen. Dus het is lekker makkelijk, alles kan vanuit huis en jullie hoeven het niet zelf af te handelen. Het enige wat jullie doen is dan de reclame maken, het zorgen dat de mensen gaan bestellen, het binnenhalen van de klanten en wij pakken het verder op. Ja, de producten die jullie mogen verkopen zijn de Scalp en Skincare collectie. Dat zijn producten die speciaal gemaakt zijn voor de hoofdhuid, zorgen voor haargroei, ze zijn goed als je last hebt van jeuk of haarroos. Ja, dus dat zie je dan links op de flyer staan. Even kijken. Daarnaast hebben we nazorgproducten voor chemisch behandeld haar, gerelaxed haar, gestraight haar. Deze producten zijn om het haar om te hydrateren, om het haar te hydrateren en ook om het haar te beschermen tegen hitte. Want als je gerelaxed haar hebt, dan ben je ook vaak bezig met het tangen en met het feunen. En dit beschermt dan tegen de hittebestraling. Daarnaast hebben we producten voor gepermanent of chemisch curly behandeld haar. Die zorgt ook dat het vocht inbrengt en ook gewoon dat je het haar goed kan stylen. We hebben ook de Agave Lavender en Silkpress collectie. Die is speciaal gemaakt voor het tangen en het veunen. En dan als laatste hebben we de Natural Almond en Avocado collectie. Dat is speciaal gemaakt voor natuurlijk haar, voor krullen, voor kroeshaar. Maar natuurlijk krijgen jullie een uitgebreide producttraining, waarin jullie specifiek te horen krijgen waarvoor elk product goed is. Ja, dus we hebben dus stijlproducten, shampoos, conditioners en ook gewoon producten om de hoofdhuid te beschermen, te voeden. Oké. Onze meest verkochte producten zijn de Honey Curl Forming Custard. Dat is speciaal voor krullen, om je krullen heel mooi te stylen. En dan hebben we de Almond en Avocado Detangling Leave-In Conditioner. Die is ook speciaal voor krullend haar. En dan hebben we de Scalp and Skincare Vitamin Drops. Die zijn speciaal voor haargroei. We hebben heel wat goede reviews daarover gekregen. Op onze Facebook page zijn er ook heel veel reviews die je zou kunnen gebruiken om je klanten te motiveren om de producten te kopen. Oké, dan gaan we even kijken naar wat is de vergoeding. Wat krijg jij voor het reclame maken? Elk Ik Doe Des lid krijgt een commissie van maximaal 25%. Zo meteen ga ik verder daarop in. Ik ga dan uitleggen hoe de commissies worden bepaald.
Per maand is het de bedoeling dat je minimaal 5 producten verkoopt om de social influencer status te kunnen behouden. Anders word je dan op non-actief geplaatst. Onze commissie geschiet volgens een rankingsysteem. Die zien jullie hier. Er is dus brons, zilver en goud. Bij brons dan wil dat zeggen dat je 5 tot 9 producten verkoopt. En dan krijg je 10% of 5% commissie. Ja, de mindere percentages zijn voor de goedkopere producten. Als je de zilver ranking hebt, dan heb je 10 tot 14 producten verkocht. En dan krijg je 15% tot 10% commissie. En bij de gouden ranking krijg je vanaf 10 producten 25% of 15% vergoeding. Het is dus zo dat hoe meer je verkoopt, hoe meer commissie je kan maken. Oké, dat was het dan. Hebben jullie tot nu toe vragen? Jullie mogen die stellen. Even kijken in de chat. Of je mag je hand opsteken. En dan kom ik naar je toe. Even kijken. Ja, in de chat kunnen jullie, beneden in de chat kunnen jullie dan je vragen stellen. En dan kunnen we even daarop ingaan. Is het allemaal duidelijk? Jullie hebben geen vragen? Moet ik misschien iets herhalen? Je mag ook even je mic unmuten en de vraag stellen, als dat misschien makkelijker is. Goedenavond. Ja, goedenavond. Ik heb een vraagje over je eigen persoonlijke link. Ja. Dat wanneer iemand dan iets bestelt, dat de persoon het dan via mailing, dus via mailing gaat de persoon het product kopen. Ja. Op welke social media zijn dus dat toegestaan dat ik mag adverteren? Dus voornamelijk zijn wij bezig op Facebook en Instagram. Maar als je zegt van nee, je wil Snapchat gebruiken of LinkedIn, dat mag ook. We hebben daar geen moeite mee. Ja, dat is het. Dus jij bepaalt dat eigenlijk. Weer voor de herhaling nodig, denk ik wel. Een herhaling over welk gedeelte? Wat ik u net vroeg over de link. Oké. Ja, dus als je registreert via onze website, dan krijg je een link. Het is gewoon een link naar onze website, maar met jouw naam eraan. Het is alleen voor ons om te trekken om na te kunnen gaan hoeveel commissie je eigenlijk moet krijgen. Met de link zou jij ook zelf kunnen kijken hoeveel commissie je hebt tot nu toe en hoeveel je dan eind van de maand uitbetaald krijgt. Ja, dus het enige wat je doet is gewoon, je maakt je post. Je mag ook gewoon kopiëren hoor, van onze Facebook, Design Essentials Facebook en Instagram. Ja. Daar zijn de posts al klaargemaakt. Of je mag zelf een foto of video maken, hoe je je haar mooi kamt of noem maar op. Yeah. En dan zet je gewoon onderaan van de post van, hey, als je de producten wil bestellen, klik dan op deze link. En dan kunnen zij dan via die link bestellen. Als je die link niet zou gebruiken, zouden wij niet weten dat jij degene bent die commissie moet krijgen. Dus vandaar de link. Oké. Dank u wel. Ja. Ja, ik zie een vraag in de groep. Ik heb Amerikaanse friends op Instagram. En als zij bestellen, wordt het dan ook aan huis geleverd. Nee, we leveren alleen in Suriname.
Voor nu zijn we voornamelijk in Paramaribo, maar we zijn ook in de meeste districten kunnen we ook leveren. Op onze website is dat beter omschreven. Of ja, in de producttraining zal Beryl het dan wel even aanhalen. Als je producten hebt die als je vrienden hebt die in Amerika zitten, kunnen zij dat gewoon bestellen via de Design Essentials website van Amerika, www.designessentials.com. Zijn er nog andere vragen? Ik zie Priscilla geeft aan dat ze ook benieuwd is welk product geschikt is voor haar haartype. Je kan dan een berichtje sturen naar, even kijken, naar Beryl. Ik stuur je het nummer dan na deze sessie. En dan kan zij je productadvies op maat geven. Beryl heeft het nummer in de chat gedaan, dus dan hebben jullie dat ook al. Oké, ik ga dan even door naar de volgende slide. Als jullie, oh wacht, ik zie nog een vraag binnenkomen. Krijg je je vergoeding in US dollar of euro en moet er een bankrekening gemaakt worden? Nee, de commissie wordt betaald in SRD. Onze klanten betalen ook voornamelijk in SRD. Even kijken, of je een bankrekening moet maken. Ja, we starten het geld graag voor je. Dus het is beter als je dat aanschaft. Of je zou een RXP-account kunnen aanmaken. En dan maken we het via daarover. Oké, ik zie geen andere vragen binnenkomen, dus ik ga even verder. Als jullie ondertussen vragen hebben, mogen jullie dat natuurlijk nog even stellen in de chat. Oké, hoe ga je verder? Als je de infosessie hebt gevolgd en je zegt van hey, dit lijkt iets voor mij. Ik wil graag verder met jullie werken. Dan kan je een appje sturen naar mijn nummer 8820-568. Ik doe het ook even in de groep. Ja, die heb ik dan in de groep gedaan. En dan stuur je je voornaam en je achternaam. We maken dan een WhatsApp groep met jullie gegevens. Waarin we alle informatie naar jullie toe kunnen delen. We zullen het wel strikt houden om met jullie te communiceren en niet voor goedemorgen apps en dat soort dingen. Maar echt gewoon strictly business. Verder wil ik de mensen die nog niet hebben geregistreerd op de Design Essentials website vragen om dat alsnog te doen. De link ga ik dan ook even in de chat doen. Even kijken. Ik plaats hem dan alsnog in de chat. En dan vragen we je natuurlijk om mee te doen met de producttraining die we binnenkort zullen geven. Over de datum gaan we jullie nog verder bericht geven via de mail of via de app als jullie je nummer hebben toegestuurd, je naam en je achternaam hebben toegestuurd. Dus dat is het. Het is heel simpel. Het vergt ook niet veel van je. Het is te combineren met school of met werk. Het enige wat je hoeft te doen is te posten. Binnenkort gaan we ook een social media training hebben, waarin we jullie uitleggen hoe jullie op een makkelijke manier je social media kunnen beheren of plannen. Sommige van de ik doe des, Beryl de link al in de groep heeft gedaan om te registreren.
Deze link, als je hebt geregistreerd, krijg je direct je gepersonaliseerde link. En zal je al, die je ook kan gebruiken om te sharen. Sommige van de Ik Doe Des leden maken dan een aparte page aan voor zichzelf. Want natuurlijk met een page kan je dan vooraf je berichten inplannen. En dan hoef je niet on the spot te posten, als het ware. Je kan dan gewoon gaan naar het werk of gaan naar school. En dan wordt er gewoon automatisch gepost. Dus dat kan ook. Maar ja, het hangt er vanaf wat jij makkelijk vindt natuurlijk. Je zou ook gewoon via WhatsApp kunnen salesen. Als je zegt van, hey, ik ben niet iemand die echt zo outgoing is en op Facebook deze dingen post, dan zou dat ook gewoon via WhatsApp kunnen of via de mail. Ja, we zijn aan het einde gekomen van de infosessie. Als jullie nog vragen hebben, hoor ik het graag. Doe dat in de chat of unmute even je mute button, zodat je de vraag kan stellen. Oké, ik zie geen andere vragen. Dus ik zou zeggen bedankt voor het meedoen aan de infosessie. Ik wens jullie een fijne avond verder. En ik hoop jullie dan jullie berichten dan via de app te krijgen. En ik hoop op een goede samenwerking. En dat we allemaal meer geld kunnen verdienen. Een fijne avond allemaal. Dankjewel, Ruchama, voor de duidelijke uiteenzetting. En ik kijk ook uit naar de rest. En om ze allemaal terug te zien op de producttraining. Ik vond het zelf wel een beetje stil. Ik ben echt benieuwd weet je, of het geluid goed was, of iedereen het allemaal heeft meegekregen. Maar er is een recording. Dus we kunnen dat ook, de link daarnaar ook delen in de WhatsApp groep. Dus vergeten jullie niet om nu op dit moment je nummer te appen naar Ruchama. Ciao people.